Goedenavond dames en heren. Ik wilde het eerst in de camper gaan doen, de cd-presentatie. Daar heb ik wel alle liedjes opgenomen. Maar nu ik dat zo zie, dan had ik het best gekund in die camper van mij. Ik heb op 7 plekken in de provincie deze cd opgenomen in mijn oude camper. En op elke plek heb ik wat foto's gemaakt en verhaaltjes gemaakt over de plek. En ook van elk liedje heb ik een beetje associatieve oprisping geschreven. Hoe zalig is onbevangen, verwonderd, aangeraakt en ontroerd, aangedaan en meegevoerd. Waar zij ooit ook die verbazing. Zo gretig als de zon opkwam, geen oordeel, geen goed of kwaad, alleen maar zijn en beleven. Dus Sido, hij diert nog, de camper. Nog. Dat we even net wist, hè? Nee. Ik ben de laatste keer van de opnames voor het Westen, dat weer in november. Dus Jan had er 2 maanden stilstaan, maar hij deed het gelijk. Mijn idee was om een akoestische cd te maken. Maar alleen nog gitaar en jongerij, nou ja, en mijn banjo en een ukulele. Ik eigenlijk ook wel eens bezieken hoe dat nou werkt als dat heel alleen nog doet. Mijn roosje is gauw in een soort studio setting staan. En dat is dan toch wat, nou ja, dat is in de microfoons en dit is het plak en ja, dat leidt ze verst al hier. Maar dit is gewoon van, nou, er is ergens in tegen, oh, dit is een mooi plakje zo. Hier ga ik even staan, wist wel. En ik hier de microfoons bij en zo'n lied, 2 sporen digitaal recordertje, dus dat is al hartstikke makkelijk. Nou, dan is het even scan bij halve op papier en met het water, een mooi uitjoch en ja, dat inspireert mij altijd wel. Dat vind ik heel mooi. En werd geen de zangjes hoor. Ja, van alles en dan wat, hè. Hoe het mankelijke lippen van een bejaarde. Voor jou een 60? Bijna. Dan mag je gewoon voor jezelf wat uitdaging horen. En dat vind ik maar de muziek, kijk, je kent het toch net zonder en het komt toch nog steeds van alles. En ja, en dan moet het ook, ja, het moet gewoon dan weer, hè. En dat vind ik echt mooi, een uitdaging en dan word ik het dan weer saai en dan probeer ik uit te vinden wat ik nou zo, ja, min of meer betenkens is, maar die muziek, dat ben ik. Zo is dat gewoon, die zangjes, dat ben ik. Ik ben wel wat mankelijk, maar ik kan echt wel fleurig wezen. Ja, ik ben net ik zie er vooral naar wat lippen net heel spikzwart of zo. Maar het is net, ben net al hier vrolijke zangjes. Haar licht straalt zo zacht. Waar dat doen? Als ik er gewoon voor zitten ga en als ik hier nou zit en ik zit hier nog een jaloer of zo, dan borrelt er wel weer wat op. En dat is net omdat ik zo interessant ben of zo, wat ik interessant doorkomen wil. Maar zo is het gewoon. Het is een soort veenbron of zo daaronder. Hè? En dat af en toe ja, zitten de vlammen eruit. En dan betijdt het weer en zo. En dan is het weer een waakvlamke. En zo gaat het dan een beetje. Ja, maar ik laat het gewoon nou wel komen. En meestal moeten maar doen wat ze maar doen willen. En dit is wat ik ben. Hè? En dit zit het dichtst bij me en hier lijp in het en ja, mijn zielezaligheid zit hierin. En ik vind het mooi dat ik het nou echt de moed heb, zeg maar bij me, want ik heb het heel lang voortstopt en dacht toch van nou, dit is gewoon niks en ach, waarom zit nog naar mijn les vallen, want dus mensen zeggen altijd nou, de kist ik net zo vol, de kist van brood stront maken, zei mijn moeder dan. Dat is wel een hele hudde uitdrukking. Maar dan hoor je steeds hudde vragen. Nee, maar ik heb heel lang twijfeld over mezelf en of ik wel geschikt weer voor dit leven of zo. Had ik het al wel goed doen zo en dat het al op zijn poortjes terugkomen zo. En
ik ging mijn squaal net aanmaken en ik ging, dat is al net zo makkelijk geweest. Ik kwam uit een gewoon arbeidsgezin en ik was de eerste die het leren kon. Dus ik moest leren en hij schopte die er maar en die sleepte mij de heren de naar daar wist wel, dat moest leren, want ja, wij moeten alleen maar de hand verzinnen en dat is leren, er zit een kop op en daar maak je dan echt je beroep van mij. Ik tel de grote boze bomen om me heen en vraag de maan, toe schijn heel hard en heel gemeen, zodat de nacht het opgeeft en verdwijnt en de kleine vogel met de zon verschijnt. Ik hier besloten om in die camper die opnames te maken. Ik denk van nou, dan mag ik kijk, als ik die omjouwing zo belangrijk vind, wat ik zong of speel, dan mag ik daar een verhaaltje om maken en een paar foto's bij maken en dat heb ik dus dien. En toen dacht ik van ja, en dan zet ik de teksten erin, want dan is het misschien echt wel leuk om iets associatiefs bij de teksten te maken, wat ik op dat moment viel of hoe ik dat min of meer bedoeld, net om die zangjes al hier te duiden, zeg maar, om u te lezen wat het nou hoe gaat, maar gewoon puur min of meer impulsief dat ik dat zie en dat ik flarden gedachten hier die ik bij dat liedje jaren vind.